We are a multidiscipline consulting, engineering, and planning firm that gets involved with working with both community and private sector type clients, such as the government of Aruba, and dealing with everything from landscape design to civil engineering to transportation planning. We're helping the Aruban government and their staff in looking at opportunities that the Watty Vos Boulevard can have related to potential development and diversifying the economy of Aruba with some of the parcels that are currently controlled by the government and how they can be utilized more efficiently in the future to expand and improve the overall quality of life for the Arubian. We believe that from what we've been seeing what's happening in other economies, both outside of Aruba, and looking at different opportunities, we really think that some of these concepts have a lot of merit. I know there's already a lot of talk of how to further the energy research, renewable energy component. We think that is very much a strong component. But then again, some of them could be just a simple residential, multifamily type developments. Ik heb wat verteld over het DBFM-contract voor de Watty Vos Boulevard. Watty Vos Boulevard is een PPP-project, Public-Private Partnerships. En in dat soort projecten gebruik je PPP-contracten. Een van de contractvormen is DBFM, Design, Build, Finance, Maintain Agreements. Daar heb ik vanmorgen geprobeerd, want het is best juridisch, heb ik geprobeerd een verhaaltje over te vertellen wat het inhoudt. DBFM-agreement betekent dat de opdrachtnemer verantwoordelijk is voor het ontwerp, bouw, onderhoud en financieren van het project. En de overheid zal, zodra de opdrachtnemer klaar is met de infrastructuur en hij heeft nog 20 jaar moeten onderhouden, dan begint de overheid met betalen. We hebben gepland om zo rond Valentijnsdag, 14 februari, de aanbesteding te starten. Nou, of we precies die datum gaan halen, dat weet ik niet, maar dat is de planning om te starten met de aanbesteding. Die zal dan duren tot het eind van het jaar. Daarna nog financial close en daarna kunnen de werkzaamheden beginnen. Ik ben blij dat de Green Corridor nu in afrondende fase is. De Green Corridor is dat is het eerste PPP-project van Aruba. Dat bevindt zich nu in de financial close fase. En ik ben heel erg blij dat er een tweede PPP-project op de markt komt. Heeft een hoop voorbereiding gekost. Dus we zijn blij dat we nu al zover zijn.